Het radioprogramma Prelude bestiert 10 hier. Alles snuit aan, hark je er haast 50.000 mensen. En daarmee zit een van de best beharke radioprogramma's van alle regionale omroepen. Maar een tegengroot merkondeel. Nou, dat is meer dan 50%. Dus van alle mensen die de radio hebben in Friesland luisteren meer dan de helft naar Prelude. Op Snijdermoor tussen 8 en 9 uur. Dus dat is enorm heeg. Ja, dat is heel soort. Want gemiddeld door de week is dat de omroep ongeveer 90%. Dus dat is maximaal. Muziek van de 86e serie van Pietje van der Molen Christ, maar een bemoediging van Berend en Trinke van Boomburgum. Trinke van der Molen uit Boomburgum is een van de verste harkers. En ze vregen ik vaak wat aan. Nou, als er iemand ziek is of met die is, of wat ze zo lang trouwd ben, het hoeft net precies een jubileum te zijn, zeg maar ik maak wel 12, 40 vers of zo. Maar ja, en dat wordt toch wel waarderen, dat is wel leuk. En dat weer van die liedse dingen, dan had het ik nog een soort contactfunctie, een bemoedigende functie. En dat is van alles door elkaar. Jeugdsentiment en mensen die er treest uithellen. Trinke haar muziekkaar stiet vast. Het interkerkelijk mannenkoor van Drachen, daar zong Berend dus ik bij. En ja, die cd lees ik altijd, dus als ik een plaatsje aanvreed, dan pak ik er een cd bij en dan neem ik daar een van oor. En draaien we dat altijd wel? Nee. Maar als ik er dan bij zet van ze zongen allebei bij het koor en het wordt dan net draait, dan heb je een speciale bedoeling mee. En dat vind ik dan wel jammer. Want dan draaien ze hier van die doos bij wijze van spreken. Dus ik wil mannenkoor en daar is niks mis mee. Maar dat ga ik dan net aanvregen. En dan doe ik het wel eens, dan denk ik nou lid maar. Dan ben ik een beetje leuk. Ja? Je hebt tussen de 100 en 120 aanvragen, soms 80, soms 130. En dan kerst in een uur, het wordt is een draaibord, dan komt ze op 12 platen ongeveer. Nou, van 4 minuten het stuk. En dus je moet te combineren. Dus je kan misschien iedereen op het zien tevreden stellen. Meneer is Prelude de werk tussen 8 en 9 uur, maar geestelijke muziek en uitsluitend toch een uitdenking. Een mooie beersche.